Yo, Nintendo-fans, welkom bij een gloednieuwe Pokémon-video. We spelen The Crown Tundra en we zijn nu bij de oude tempel, want hier moesten we naartoe van Calyrex. We hebben inmiddels het materiaal gemaakt wat nodig is om hem met zijn paard te verenigen. En we hebben gekozen voor het spooktype paard. Die zijn we in de vorige aflevering al tegengekomen en we zien Calyrex inderdaad daar al staan, jongens. Calyrex neemt het lichaam van Peony af en toe over. Hij zorgt er goed voor, maak je geen zorgen. Doe een blauw duimpje omhoog en abonneer als je dit een leuke serie vindt. En op dit kanaal vind je elke dag Nintendo video's. Let's go, we gaan met hem praten. Calyrex, die zegt, ik heb op je gewacht. The Crown Shrine is de ideale plek. Of The Crown Shrine is de plek die ik ooit mijn thuis noemde. De Pokémon Spectrier die zal wel denken dat ik hulpeloos ben nu ik mijn kracht heb verloren. We hebben de Reins of Unity bij ons en daarmee moet alles goed kunnen komen. We geven het aan Calyrex. En Calyrex zegt, oh, het gevoel dat ik deze eindelijk weer vast heb. De kleur. De manier hoe ze schijnen in het licht. Het brengt herinneringen terug. Spectrier is een hele trotse Pokémon. En sommigen zeggen zelfs dat hij een beetje arrogant is. Hij zal me niet accepteren als zijn meester. Als ik niet kan bewijzen dat mijn krachten sterker zijn dan die van hem. En hij gebruikt de Reins of Unity om zijn kracht weer te herstellen. En dat moet het paard overtuigen dat hij weer trouw zweert aan Calyrex. Om het paard te lokken moeten we waarschijnlijk deze dingen aansteken. Oh nee. Dit is de stal van het paard. En daar legden ze altijd de wortels in. Dus dat moeten wij ook gaan doen, zodat het paard terugkomt. Kijk, en daar ligt hij. De donkere wortel voor het spooktype Pokémon. Calyrex zegt dat de tijd nu is gekomen. We hebben het paard al succesvol weten te verslaan. En hij zal niet zomaar komen naar iemand die hem al eerder verslagen heeft. We moeten verstoppen en wachten tot hij tevoorschijn komt. En volgens mij gaat het gebeuren, jongens. Kijk, wij zitten daar achter die boomstronk. Achter die wortel van de boom. En inderdaad, Calyrex ziet iets gebeuren. Ja, daar komt hij, hoor. Daar komt hij. Het prachtige paard. Kijk zijn poten trouwens. Hij mist een stuk tussen zijn poten. Dat is vet gedaan. Je ziet zeg maar de onderkant van zijn poot is weg. Daar net boven zijn hoeven. Dat is super vet gedaan. Oké, hij begint te eten. Ja. Oké, het is al op. Hij heeft duidelijk honger. Hoppakee. Lekker, Calyrex. Oh, het paard gaat helemaal los. Die wordt helemaal gek. Kom op, Calyrex. Je kan het. Je kan het. Hou vast. Hou vol. Hou vol. Lekker. Ja. Ja, hij heeft hem getemd volgens mij. Juist. Nice. Super cool, man. Holy crap. Dit is super vet gedaan. Ja, hoor. Het paard is rustig. Het is Calyrex gelukt. Super vet. Ja. En nu is... Ja, het paard is rustig. En ze kunnen weer samen gaan chillen. Nice. En dan kunnen de mensen in de Crown Tundra gewoon weer het geloof terugvinden in deze legendarische Pokémon. Wow. Ja, er komt nu ook een bepaalde gloed af. Ze versterken elkaar natuurlijk ook. Heel nice gedaan. Ik mis trouwens wel zijn ogen. Hij heeft wel constant zijn ogen dicht. Oh ja, spooktype Pokémon zijn natuurlijk een beetje zo, hè. Peony zegt, wat in de wereld is hier gebeurd? En hij zegt, kan die praten? Ja, Calyrex kan praten, maar dat deed hij door jou, Peony. Peony zegt, wat wil je van me? Kan jij hem begrijpen, Peony? Oh nee, hij kan hem niet begrijpen, maar hij snapt het wel een soort van. Oh nee, ja, daar gaan we weer hoor. Zijn petje is af. Miauw. Hallo Pearl, kom je weer gezellig even chillen? Pearl zit ook heel de serie mee te kijken. Doe een blauw duimpje omhoog voor Pearl. Die zit heel aandachtig naar Pokémon te kijken. Het is zo grappig. Human child, zegt Calyrex. Bedankt voor wat je hebt gedaan. Bedankt dat je me hebt gereunite met mijn paard. En nu heb ik mijn volledige kracht terug. Ik was overtuigd dat de mensen niet meer in mij geloofden. En dat ik daardoor mijn paard was verloren. Ik was eigenlijk gewoon eenzaam. Maar jij hebt mij gered. Er zijn geen woorden voor om te uit te drukken hoe graag ik je wil bedanken. Dus ik heb een suggestie. Als je mij weet te vangen. Zelfs nu dat ik mijn krachten terug heb. Dan kom ik met jou mee. Dan mag je mij gebruiken. Vet. Maar eerst moet hij even deze man terugbrengen waar hij hem heeft gevonden. Anders bevriest hij hier dood. Want het is hier super. Oké, Calyrex, dus jij gaat er nu vandoor en dan moet ik je op gaan zoeken? Oh nee, hij kan gewoon vanaf hier Peony terugbrengen. Nice. Oké, ik ben heel benieuwd of dit gaat lukken met de Pokémon die ik heb. Ik ga mijn Pokémon in ieder geval even wat items geven. Oké, let's go. We gaan het proberen om Calyrex te vangen, jongens. Ja, ik wil dus eigenlijk niet mijn Master Ball gaan gebruiken, jongens. Ah, het vuur staat in mijn ogen. Ik begin met Aumara en Aumara heeft een item gekregen dat ze in ieder geval één klap kan overleven met 1 HP. Dus als we in één keer doodgaan, dan kunnen we in ieder geval één keer Blizzard doen. Level 80. Level 80 Calyrex. Oké, dit gaat natuurlijk nooit lukken. Level 80 is veel te hoog.
Kijk maar, ik word gewoon sowieso in één keer gesloopt als ik dat itempje niet had. En dan missen we onze aanval ook nog. Top! Top tactiek dit. Lekker dan. Oh. Heb ik een tactiek verzonnen, mis ik mijn aanval. Ik moet gewoon het geluk hebben dat ik hem met deze Pokémon kan vangen. Dit is vrij hopeloos volgens mij. Volgens mij willen ze heel graag dat ik gewoon mijn masterbal gooi. Maar ik wil mijn masterbal helemaal niet gebruiken, jongens. Nee, ik wil gewoon in een ultrabal vangen. Kijk, het kan wel. Het kan wel. Het kan wel. Kom op, kom op, kom op. Nee! Oké, ik heb echt een ander team nodig. Ik heb een team nodig dat iets meer klappen kan vangen als ik deze Pokémon met een ultrabal wil vangen. Want anders lukt het sowieso niet. Er komen nog zoveel legendaries aan dat ik eigenlijk mijn masterballs gewoon wil sparen. Ik ga eens gewoon even keihard Earthquake. Ik heb gekozen wel voor Mamoswine omdat ik zoiets had van, nou, die moet wel wat klappen kunnen verdragen. Dus level 66... kan geen klappen verdragen. Oké. Zijn defense is waarschijnlijk hoog. Zijn special defense waarschijnlijk niet. Dan gaan we nu naar Drudigan. Ik durf eigenlijk geen crunch te gebruiken. Want ik denk dat ik hem met crunch in één keer sloop. Dus wat gaan we doen? We gaan voor Dragon Claw. Kellex gaat nu voor agility. Dus dat scheelt. Dan word ik in ieder geval zelf niet aangevallen. Oké, Dragon Claw. Eens even kijken hoeveel damage dat doet. Kijk, dat is op zich wel lekker. Als we dit nou nog een keer kunnen doen. En dat kan, want hij doet weer agility. Heel nice. Dan denk ik dat hij al bijna in het rood gaat komen. Eens even kijken. Nog een keer. Dragon Claw er bovenop. Hij is nog net niet in het rood. Ik ga hem toch niet nog een keer slaan. We gaan maar gewoon beginnen met Pokéballs gooien nog een keer, jongens. Hoppa. Misschien heeft een van mijn Pokémon nog een zwakke aanval dat ik hem nog een keer zou kunnen gaan raken. Oh, hij doet Giga Drain nu. Ja, dat is niet chill. Hou eens even op met je Giga Drain. Als hij nog een keer Giga Drain doet, dan ga ik hem nog een keer aanvallen. En dan komt hij sowieso wel in het rood. Dus ik hoop dat hij gewoon nog een keer Giga Drain gaat doen nu. Ah, hij doet Psychic. Dit is jammer. Dit is heel jammer. Nu gaat mijn Dudrigan denk ik kapot. Ja, helaas. Nou ga ik proberen met Magnezone om hem Discharge te doen, denk ik. En dan hoop ik dat ik hem niet kapot maak. Ik heb namelijk het idee dat... Dat zijn special defense, of dat zijn verdediging überhaupt niet zo hoog is. Oké, nice. Hij is in het rood. Ik heb het overleefd omdat ik dus de Focus Sash heb. Hopelijk maken we nu een kans om hem te gaan vangen, jongens. Het zou toch wel even lekker zijn als het wel lukt. Ah, zo vervelend. En dan gaat hij weer Giga Drain doen. Nee, ja, hij krijgt maar 1 HP ervoor, dus dat scheelt. Ik heb Samazenta ook maar even meegenomen. Die heb ik dus wel gevangen in een Master Ball. Kom op, jongen, kom op. Laat me mijn Master Ball nou gewoon besparen, Calyrex. Kom op, kom gewoon lekker even in een ultraballetje, jongen. Je kan het. Kom maar, hoppakee. Ja. Oh. Waarom steeds op de laatste of op de eerste tik? Kom op, man. Maak het niet zo spannend. Blijf gewoon in die bal zitten. Hij sloopt Samazenta gewoon ook in één keer. Tuurlijk. En Urshifu. Urshifu sloop je zeker ook in één keer. Ultra Ball. Kom op, jongen. Oh. Echt, die Ultra Bass is echt Ultra Bass van de Aldi, jongen. Het slaat helemaal nergens op, jongens. Het slaat helemaal nergens op. Hij sloopt Urshifu ook in één keer. Het slaat ook helemaal nergens op. Kom op, nou. Doe nou niet zo lastig, jongen. Het is zo vervelend. Oké, ik heb nu mijn oude team. Ik hoop dat het hiermee wel gaat lukken dat ik iets meer klappen kan opvangen. Het zou ook wel lekker zijn als ik hem gewoon even paralyze of zo met Magnezone. Doe maar joh, discharge hem gewoon even. Oh, jij begint gelijk met Giga Drain. Oké. Ja, helemaal prima op zich. Wel gelijk een critical hitje. Kom op, paralyze hem. Paralyze hem. Ja, nice. We hebben hem geparalyzed. Dat is goed. Dat maakt het iets makkelijker hopelijk om hem te vangen. En hopelijk gaat hij nu ook een aantal keer zijn aanvallen gewoon niet kunnen doen. Ja, dit is op zich een lekker begin nu. Hoppakee, nog een keer een discharge erbovenop. En nu gaat hij los. Nu gaat hij Astral Barrage doen. En Astral Barrage is wel een redelijk probleem, want die maakt mij gewoon helemaal kapot. Oké, Drudigan kan in ieder geval één klap weerstaan door zijn item Focus Slash. En ik denk dat ik hem met Dragon Claw niet ga slopen, maar dat hij wel in het rood terechtkomt. En dat zou ideaal zijn, want dan is hij in het rood en paralyzed. Dus dat moeten we hebben. Oké, Dragon Claw... Juist, in het rood en paralyzed. Een betere kans dan dit gaan we niet hebben, jongens. Let's go. Ga met die ultraballs. Juist. Oké, nu is hij paralyzed. Hij kan zich niet bewegen. Dat is top. Ik heb een stuk of 40 ultraballs, denk ik. Ik denk niet dat ik ze allemaal op kan maken, want ik denk dat al mijn Pokémon al lang dood zijn daarvoor. Hij is weer paralyzed. Dat is nice. Ah, hij gaat er elke keer gewoon op de eerste tik uit, joh. Dit heeft eigenlijk helemaal geen zin volgens mij, man. Bespaar me mijn masterbal. Oké, wordt dit hem? Gaat dit hem worden? Gaat dit hem echt worden? Ja! Lekker! Ik heb mijn masterbal gespaard. En hij zit in een ultraballetje. Woehoe!
Nice. Daar is die jongens. Calyrex staat in de Pokédex. Het is dus een Psychic en een Ghost type. De Hoge Koning Pokémon. En de legendes zeggen dat als hij al zijn kracht gebruikt, dat hij evenementen van de toekomst en het verleden kan zien. Deze Pokémon heeft daardoor alle wezens uit het bos een keer gered van een meteorietaanslag. Nice, ja. Ik vind Calyrex echt heel vet, jongens. En natuurlijk moet hij in mijn party. We hebben hem gevangen! En Calyrex is echt nog Human Child. Oftewel kindmens. En daarna, nee, ik ga je nu bij je naam noemen. Rick. Nou, dat wordt gewaardeerd. Calyrex zegt, ik kijk heel erg uit naar de avonturen die we samen gaan beleven. En mijn telefoon gaat weer. Dat is Peony. Hij had net een droom over een Pokémon met een groot hoofd. Die begon te praten in een of andere rare tempel. En ik was daar ook, zegt Peony. Het voelde zo echt. Ik was bezorgd om je en daarom besloot ik om je maar even te bellen. Je bent toch oké, jongen? Je bent toch oké? Ja, alles is onder controle, Peony. Rustig aan, chill. Peony zegt, goed om te horen. Nou, dan ga ik me nergens meer zorgen over maken. De Peony Verkenningsclub die staat voor veiligheid van al zijn leden. Wees voorzichtig op je weg terug. Ja, joh, komt goed. En het staat er nu als volgt voor. Calyrex is weer geconnect met zijn loyale paard. Hij heeft weer vertrouwen in de mensen. En daarom mogen we hem nu meenemen op ons avontuur. We moeten terug naar Chief Peony. En dan moet ik nu even na gaan denken over mijn team. Ik denk dat ik sowieso Garchomp mee blijf nemen, want die is supergoed. Metang blijf ik meenemen, want die wordt ook supergoed als die Metagross is. Nidoking's aanvallen zijn echt compleet poep. Maar Nidoking wil ik er eigenlijk ook wel graag bij hebben. Dan ja, Altaria hebben we niet echt nodig. Laten we Aerodactyl voorlopig nog ook maar even meenemen. Ja. En dan, nou ja, toch maar Altaria, denk ik. Oké, we kunnen gewoon terugvliegen naar de stad. En we gaan terug naar Peony. Peony, what up? Ik heb hem gewoon gevangen, jongen, Calyrex. Peony zegt, wat, heb je Calyrex echt gevangen? Dat is ultra mega briljant. Dat is massive. Is dat de koning van de Bountiful Harvest? Is dat degene die hier bepaalt wat er gebeurt? Ik denk dat ik hem eerder heb gezien. Of... nou ja, misschien toch niet, zegt Peony. Zeker heb jij hem wel gezien. Dit was een succesvolle expeditie. En we hebben alles gedaan van hint nummer 1. Deze expeditie is klaar. Hoppakee, het vinkje staat er. Ja, en nu moeten we eigenlijk dus de andere avonturen gaan doen. Bijvoorbeeld die van de legendarische giganten. Oh, kijk hoe mooi Calyrex is. Holy crap. Dit ziet er zo vet uit als die gewoon achter je aanloopt. Wow, dit is zo'n coole Pokémon. Ja, Calyrex, ik weet niet, man. Ik denk dat dit wel een van mijn favoriete legendaries ooit wordt. Ik vind hem echt heel nice. Ja, eigenlijk zijn het gewoon twee Pokémon die hier achter je aanlopen. Volgens mij is Calyrex ook echt amper te verslaan. Hij is zo goed. Calyrex, kom, we gaan even met je battelen tegen een Audino. Dit is wel een klein beetje zielig, jongens. Is even kijken wat een Psychic met Audino doet, jongens. Oh, hij overleeft het gewoon. Oh, respect voor Audino. Sikke Pokémon, jongen. Die moeten we in ons team hebben. Ik ga hem gewoon vangen, want hey, we hebben hem sowieso nodig voor de Pokédex, toch? 1 en 2 en 3 en kom maar. Dit gaat een stukje makkelijker dan Calyrex, jongens. Hoppakee, XP'tjes erbij. Wel bijzonder hoor, dat hij het gewoon overleeft, die gekke Audino. Oh, kijk, hier is een shrine, jongens. Hier is gelijk de eerste shrine. Laten we eens even gaan kijken wat we hier moeten doen. Hoe krijgen we deze poort open? Laten we even naar de hints gaan kijken. Volgens mij is het is deze. Ja, deze moeten we hebben. Maar wat zijn dit precies voor hints dan? We moeten iets laten klinken. Let ring the piercing note that will wake the giant of steel. Moet ik bellen? Hallo? Hallo, mag ik naar binnen? Nee, dat werkt niet. Kan ik zo ook... oh! Ik kan natuurlijk ook zo gewoon op mijn vingers fluiten. En de poort is open. Oh, crap. There we go. Maar dit gaan we natuurlijk doen in de volgende video. Jongens, doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal als je ook de volgende video wil zien. En wil je mijn live zien gamen, volg me op twitch.tv/Rickachu. En dan zie ik je daar, of gewoon bij de volgende video. Mazzel!